Hallo, leuk dat je weer kijkt bij Wandelen in de Bergen is plezier voor jong en oud. Gisteren zijn we aangekomen in Jersens in Oostenrijk en vandaag maken we onze eerste korte bergwandeling. Een tochtje van ongeveer 2 uur. Zoals je ziet staat de zon hoog aan de hemel. Voor mij dus even tijd om een petje op te doen. En wat niet heel onbelangrijk is, om voldoende water te drinken. Want je verliest toch behoorlijk wat vocht als je in de bergen gaat lopen. Neem de tijd, doe het rustig aan en geniet van de dag. De weg loopt hier langzaam maar steil omhoog. Dus we lopen ook heel langzaam naar boven. Om te wennen aan de hoogte en de hoogteverschillen. Doe het rustig aan. Je hebt de hele dag. Want overhaast is hier het grootste gevaar. Dus neem de tijd. En neem ook voldoende de tijd om te rusten. En van het mooie uitzicht te genieten. We zijn bijna bij de hut. Daar gaan we even wat drinken. Je hoort wel aan mijn adem. Ondanks dat we een klein stukje lopen, is het toch wel pittig. Maar over 5 minuten hebben we alle tijd om van een lekker drankje te genieten. En dat gaan we ook zeker doen. Tot zo. Na 2 uur lopen komen we aan bij de Mauchler Alm. Een prima plekje om even wat te gaan drinken. Diese trocknet jetzt richtig, die Füße. Ja, Achtung, Mose, ja, hier. Darf ich mal den Wasserkäfern zuschauen? Die erste wandeling zit erop, naar de Mauchler Alm. Een route van ongeveer 2 uur. Ik zeg tot de volgende keer en onthoud, wandelen in de bergen is plezier voor jong en oud.